Heb je er zin in? Ja. Herste gongerie. Zo herste gongerie. Ja, Hoe giet het? goed. Dit is frameschaatsen. Er zijn 3 ijzers hier. En dan moet je gewoon met behulp van de spikes onder je schoenen moet je gaan lopen. En veel moeilijker is het niet. Dus het is gewoon lekker hardlopen op het ijs. Ja. Gaat het snel met die dingen? Wat? Gaat het snel? Ja. Ja. Frameschaatsen is voor BN die normaal eigenlijk net rieden kennen. Ja, en we moeten toch wat verzinnen zodat die BN en ik de mogelijkheid krijgen om een keer dat schaatsgevoel te beleven. Nou, dat is frameschaatsen worden. Wie de eerste ooit die dit mocht uitproberen en ik vond het wel leuk. Wat vies je zo leuk hoor? Nou, dat gehandicapte kinderen ik ken het wel schaatsen. Wat voor snelheid haal jij? Zo'n rondje, daar heb ik, dus PR is 2,28. 2 minuten 28. Dat klinkt snel. Ja, Ja, ik kon wel wat gang maken. En ik slipte ook wel best wel hard. Ga je voor een persoonlijk record? Ja. En hoe hard wil je dan? 21 kilometer per uur. En heb jij het baanrecord? nou, ik denk het wel. Voor het schaatsen wel. Voor het frameschaatsen. Nou, ik ben nog 1 keer nog niet gevallen. Maar ik voel wel vaak met frames, als ik te hard ga, dan word ik echt veel moe. Dus je kunt ook weer niet te hard. Nee. En wat voor gevoel jouwt zo'n vreemdheid als je schaatsen kerst? Nou, eigenlijk wel heel bijzonder. En wat is het allerbijzonderst? Dat is voor mij kerstboom. Want vaak hebben normale kinderen, die doen dit net samen voor iets speciaals. Dus toen viel die een beetje gewoon nou? Ja. Dat betekent je wel eens dat dat vanzelfsprekend is voor de meesten. Ik van mezelf, van, dat je rieden kennen, dat mijn band rieden kennen. Ja, en dat er gewoon een hele groep mensen is waar de band net samen rieden kennen. Ja, en dan dat die band nou wel de mogelijkheid krijgen, ja, dat doet wat mooier. Daar word ik zelf heel blij van. En ik ben een beetje emotioneel, maar ik vind het gewoon mooi dat je zo van me kon krijgen.